Kruiningen, 19 juni 1951. Leden van het algemeen bestuur van de Zeeuwse Landbouwmaatschappij trekken op de markt richting de korenbeurs. Het zijn de voorzitters van de plaatselijke afdelingen uit heel Zeeland die samen het bestuur vormen van de ZLM. Dit voltallige bestuur komt jaarlijks bijeen op de donderdag voorafgaand aan de tweedaagse landbouwtentoonstelling. Ieder jaar wordt er een andere locatie gezocht voor deze grote landbouwmanifestatie. De ZLM is verdeeld in kringen. Dit jaar is het de kring Oost-Zuid-Beveland die belast is met de organisatie van deze landbouwdagen. In Kruiningen wordt het bestuur met veel tamtam verwelkomd. Een toespraak van de burgemeester, een serenade van het plaatselijke muziekkorps. Want het is niet zomaar een clubje wat daar bij elkaar komt. Nee, het zijn de vertegenwoordigers van iedereen die werkzaam is in de landbouw. En in 1951 is dat ruim de helft van alle Zeeuwen. Dat jaar zal Krabbedijke ook een voorname rol spelen tijdens die landbouwdagen. De provinciale weg, met molen de Rozenboom. In en rond het Veilinggebouw is de landbouwtentoonstelling ingericht. Het is vrijdag 20 juni 1951. Uit alle windstreken stromen de Zeeuwen toe. Jonkheer de Kazenbrood, de commissaris van de Koningin. Hij opent het festijn. In het Veilinggebouw is er die ochtend eerst een algemene ledenvergadering, toegankelijk voor iedereen. Het voorgenomen beleid, de begroting, de visies, alles wordt hier besproken. Belangrijk vraagstuk dat jaar is verdere mechanisatie wel verantwoord? In die jaren gaat de tractor immers meer en meer het beeld bepalen op de Zeeuwse akkers. Iedere trekker vervangt het werk van 3 trekpaarden. Wat zijn de gevolgen voor de structuur van de grond door die zware trekkerbanden? Volop voer voor discussie. De leden mogen hun zegje doen en het bestuur moet daar wijselijk op reageren. Ja, op zulke dagen komen de landbouwers heel wat te weten. Met pijp ingenieur Dorst, de provinciale voedselcommissaris. Alles en iedereen uit Oost-Zuid-Beveland die iets met de landbouw van doen heeft, is op de tentoonstelling vertegenwoordigd. Natuurlijk, fruit, dat wordt in deze kontrijen volop gekweekt. De ZLM doet heel veel aan voorlichting en scholing. In de provincie beheert zij een aantal landbouwscholen. En speciaal voor de meisjes landbouwhuishoudscholen. Die instanties hebben hier een eigen stand. Vol trots hebben de meisjes van de huishoudschool hier hun werkstukken opgehangen. LJG, dat staat voor Landbouwjongerengemeenschap. Een onderafdeling van de ZLM die zo te zien nuttige vormen van vrije tijdsbesteding pleegt. De boerenvrouwen hebben zich verenigd in de plattelandsvrouwen en besteden dat jaar veel aandacht aan de woninginrichting. Beelden van een moderne woonkamer anno 1951. Het spoorterrein bij Krabbedijke. Het tweedaags evenement zal door zo'n 25.000 boeren en hun aanhang worden bezocht. Topdrukte bij het station. Een onderdeel van de landbouwdagen is een rondrit door het werkgebied van de organiserende kring. In dit geval dus Oost-Zuid-Beveland. 2 molens vlak bij elkaar, dat moet Wemeldingen zijn. Vanaf de kerktoren blikt de filmer op de Dorpsstraat, die opvalt door de leilinden die daar tot op de dag van vandaag staan. Hij verzorgt ons beelden van de spraakmakende rondrit waarvoor duizenden boeren zich hebben aangemeld. Met personenauto's en bussen doorkruisen ze die dag het Zuid-Bevelandse platteland. En dat trekt bekijks. Langs het kanaal door Zuid-Beveland. De kerktoren van Waarden met de schuur van Verbrugge. Op de ruiter staat luzerne te drogen. Het is zeer eiwitrijk en wordt gebruikt als veevoer. Zo te zien zijn lang niet alle wegen geplaveid. Terug in Krabbedijke,
met een agent die het voetgangersverkeer regelt. Ja, je moet er wat als er iemand met een camera voor je staat. Als de reizigers bij het tentoonstellingsterrein terugkomen, is het tijd voor een wel heel bijzonder programma-onderdeel. Steeds meer boeren ruilen hun paarden in voor een tractor. Ze hebben flink wat moeten oefenen voordat ze dat apparaat konden bedienen. In Krabbedijke hebben ze die dag een Nederlandse primeur. Een trekker-behendigheidswedstrijd. De wedstrijd is listig in elkaar gezet. Op iedere kar staat een melkbus. Als die omvalt, regent het strafpunten. Voor het publiek wordt er door een lid van de kring Oost-Zuid-Beveland kundig commentaar geleverd. Op sommige trajecten van het parcours gaat het om snelheid. Ai, dat kost punten. Voor de behendigste boeren zijn er prijzen. Die ontvangen ze uit de handen van de commissaris van de koningin. De kring Oost-Zuid-Beveland heeft dat jaar afgezien van de traditionele veetentoonstelling. Er staan slechts enkele dekstieren van het KI-station uit Heer Hendriks Kinderen. Zij zijn goed voor het zaad voor alle Zeeuwse tochtige koeien. De jaarlijkse landbouwdagen zijn goed voor allerlei ontmoetingen. Je wisselt ervaringen uit en je kan je laten voorlichten over allerlei ontwikkelingen. Een rupstrekker met een spuitinstallatie. Die is van Kruiningen, een fruitteler uit Krabbedijke. Bij het zien van zoveel moderne apparaten zal menig boer zich achter de oren hebben gekrapt. Velen ervaren een dilemma. Met die machines kun je het land veel efficiënter bewerken. Maar veel van die Zeeuwse boeren zijn te klein om die dure apparatuur aan te schaffen. Het verschijnen van deze apparaten is tevens het begin van de schaalvergroting in de landbouw. Velen zullen later hun bedrijf vergroten of noodgedwongen verkopen. 2 boeren in de dop, ongetwijfeld PEG-leden. Op naar de muziektent, waar de meisjes van hun club de rokken doen zwaaien. Ja, na het zien van al die moderne werktuigen en na het aanschouwen van deze wulps dansende deernen, zal menig boer wat uit zijn doen zijn geraakt. Ja, niet alleen in Krabbedijke, maar in heel Zeeland bleef het die dag nog lang onrustig.